Welcome. This is the energy vibration reading for all the year documents in Sun, Moon, and Rising sign. Bedankt voor de steun, bedankt voor de help, de thumbs up, de delen, abonnee. Het is de vierde week van Augustus 2017 en de week begint vanaf de 21 tot de 27. Dit is de energy vibration van de week van vuur en de aarde element. Dus deze week is een speciale week in de sens dat je hebt de eind van de zon, de energy van de zon en de beginning van de aarde element dat heeft de energy vibration van Mercury. En dit is best wel de zon en Mercury. Dit is een magical week voor heel veel mensen. De beginning van je 2017 energy vibration jaar. Voor de Leo's, je eindigt je jaar op de 22 Augustus. En de maagmensen beginnen de jaar op 23 Augustus. Dus dit is zeer positief voor wekens doordat het is de beginning van je echte 2017. Omdat de jaar 2017 begint in januari 1 maand. Dat is niet wanneer is je verjaardag, oké? Dus dit is zeer positief, is zeer positief voor jullie. Vanaf nu tot en met de dag voor je verjaardag afgelopen in 2018, dan eind je de energy vibration van 2017. Dus de zodiac energy in deze week wordt de energy van vuur. Dus voor de Leo's, van de mensen, die is van 21 en 22 Augustus, de Leo's. Je krijgt de energie van innerlijke kracht. Dat is zeer positief, oké? Dus je krijgt de energie van innerlijke kracht. Dat werkt met jou die entire year. En dat is zeer positief. Voor de energy vibration van de maagmensen, die begint je verjaardag op 23 Augustus tot en met 22 september. Je krijgt de energy vibration van de ster. Er is zeer positief. Er is ongelooflijke positieve energies voor jullie maagmensen voor de jaar 2017. Want je realiseert dat na je verjaardag begint je de verandering in je leven om te zien. En dit is zeer positief. Dus dit wordt een zeer positieve year 2017 voor jullie. Dus dit is echt super year 2017. Als we gaan in de energy vibration, we gaan beginnen met mensen die is op 21 Augustus is geboren, heb je de energy vibration van the world. Maar de energy vibration van de world, dat is de eind van alle moeilijkheden, meestal van de moeilijkheden en new beginnings. Dus allerlei situaties dat je hebt mee te maken de laatste 7 jaar. Daar komt een eind en iets nieuws begin in je leven. Omdat dit is een nieuwe cycle voor de jaar 2017. Je hebt de energy vibration van the world. Met help van de ster, je winst en droom komt uit. En met dat komt goede nieuws, goede nieuw beginnen, nieuw werk, een nieuwe gelegenheid. Mensen, je gaat echt je examen halen. Gewoon een positief jaar voor jullie. De energy vibration van de jaar voor jullie. De mensen die is op 21 Augustus is geboren is zeer positief. Dus hopen op jezelf naar de energy in this year. Tot en met 20 Augustus is een zeer 20 Augustus 2018 wordt een zeer positief jaar. Dus dit is best wel goed. Oké. We gaan eens even verder en we gaan even bekijken om de energy vibration voor de mensen die is geboren op 22. En ik moet jullie herinneren dat de datum 22 is een zeer krachtige dag, omdat dan en daar werk je met de 2 dualities, oké? Dus dit jaar is een jaar waar je werkt, je voelt als if je lichaam is hier, maar je geest is ergens anders. Je wordt wakker en je bent moe, dat soort of ding. Maar het is positief omdat voor de mensen je wil een stabiele situatie in je leven brengt.
En heel veel mensen gaan vinden dat je krijgt een doorzetting voor morgen. Dat je hebt nooit zo'n gevoel. Dat je gaat echt voor alles in je leven in this year. En dit is zeer positief. En met dat komt wel liefde, krachtige liefde in de sens. Maar ook connectie met andere mensen. Dus this year open up een portal to heel veel relaties. Mensen connecten met mensen die gaat echt een goede relatie beginnen. In allerlei manieren. In de zakelijke manier. Op school, op university, op study. Whatever de situatie is. Maar het wordt zeer positief. Dus maakt niet uit wat dat situatie is. Op 23 Augustus begint de zodiac energy vibration van de maagmensen. Dus als je bent geboren op 23 Augustus, heb je een situatie mee te maken met een huge groep of mensen, organisatie. Oké, ik kan een kerk, ik kan de gemeente, ik kan de SWS-maatschappij, ik kan de watermaatschappij, ik kan whatever de situatie is, kan mee te maken met scheiden, heel veel scheiden gaat gebeuren. Heel veel mensen gaan tot elkaar, dat soort van situatie. Dus whatever de situatie is, je zoekt gewoon een standpunt dat je gaat even realiseren dat de situatie komt ten einde. Van de Latijn, je komt van het eind van je Latijn met de situatie en je gaat even weglopen, oké? Whatever de situatie is, je materialistisch leven, je benodigdheid om te leven, dat komt in de gevaar. Dus let me hierop, omdat als je bent niet emotional in balance, dit kan gevaar voor je leven, dat deze situatie kom met een gevaar in je leven. Dus wees voorzichtig met je gezondheid en met je benodigdheid. Oké? Dat is je levensdoel. Je levensbenodig. Wat je heeft hier. Omdat dat kan in de geval komen. Dus let me hierop. Oké? En dat is voor de mensen die is op 23. Dus we gaan even verder. We gaan even naar de mensen die is op 24 Augustus is geboren. Je heeft de energie van de geliefde in this year. En die energy vibration van de geliefde heb je mee te maken. Ik ken met je moeder. Deze persoon is echt 35 en ouder. En dit kan ook voor mensen die is in een relatie met iemand die is een vis, een kreef of een schorpionetje. Wees voorzichtig wat de situatie is, oké? Whatever de situatie is so it says, je verloor je energy, oké? Je verloor jezelf, je verloor je energy. Whatever de situatie is as if je verloor jezelf, je verloor je energy en dat soort of thing. Daar is veel verandering in de liefde voor jullie. En whatever de situatie is, als is je moeder, als is je boss, weet je, ik kan de rol spelen voor heel veel mensen. Let me hier op met deze. Ik krijg echt een kreef, maar je hebt millions van jullie. Dat zijn maagmensen. En in this year, als je bent op 24 Augustus geboren, heb je mee te maken met deze vrouw. En het is alsof deze vrouw trekt je energie. En je wil echt deze... Ja, dat vind je niet zo leuk, oké? We gaan even verder. En voor de mensen die is op 25 Augustus geboren, gefeliciteerd. This is a positive energy. The energy of the sekwaken is altijd goed. De sekwaken brengt je uit situatie in iets beter. Dus dit sekwaken heeft mee te maken met verhuizen. Heel veel verhuizen. Heel veel mensen gaan kopen en nieuwe appartement, nieuwe gelegenheid verhuizen in het buitenland. Dus heel veel verhuizen komen voor meestal van jullie. Voor de rest is er victorious en succes over je financiële situatie. Je eindelijk krijgt een balance in je financiële situatie. Whatever de situatie was, je eindelijk krijg je een balance. Wees voorzichtig. In this year, omdat je krijgt heel veel jaloezie, haat en jaloezie.
En dat komt meestal van vrouwen. Ik ken ook mannen, maar meestal vrouwen. Dus wees voorzichtig, omdat daar is heel veel vrouwen die zijn zeer jaloers. En dat soort van aardige dingen. Dus wees voorzichtig wat je doet en met wie je doet in dit jaar. Want heel veel jaloezie en hard komt. Dus whatever de situatie was met die financiële situatie in dit jaar gaat je even zien dat die energie wordt beter. En genezen, je wordt triomf, je komt echt terug op je voet, je kan echt alles voor jezelf even gaan regelen en voor je familie, dat je financiële situatie komt goed, maar wees voorzichtig, er is heel veel jaloezie. Wat ik krijg ook is dat in dit jaar sommige mensen kunnen de loterij winnen, dat is best wel, en daardoor krijg je haat en jaloezie. Sommige mensen vibrate op een high energy vibration, je hebt mensen die haat je voor wat je hebt, dus wees voorzichtig. Wat is zeer positief is voor de mensen, dat is op 26 Augustus is geboren, heb je, als je hebt een rechtszaak, een onverschilligheid, een oneerlijk dingen dat was bij jou gebeurd, het komt, eindelijk wordt het getrokken, goed getrokken. Je krijgt 2 times de energy vibration van justitie. In this year, and this is good, omdat whatever de onjuiste situatie was, het komt tot een eind nou. Whatever de onjuiste situatie was, het komt echt tot een eind. Echt tot een eind. Dus wees voorzichtig op wat je zegt, wat je doet. En vergeef de mensen. Vergeven is zeer belangrijk. Je moet de mensen vergeven. Want whatever de situatie was, je vindt dat nu, er is een positief einde tot de nadigheid, tot de leugens en de lichaam, de bedriegen. Daar komt een eind naar de leugens en dat soort van situatie. Als we gaan even verder, we hebben de energy vibration van de hermit. Voor de mensen die is op 27, dat is geboren, 27. En dat is zeer positief. Whatever, van iedereen heeft deze energie gekregen. Want je ziet het en je denkt, ja, ik dacht dat ik zal iets anders krijgen. Maar dit is een zeer positieve energie. What this energy does, die hermit komt in jullie leven om jullie even jezelf te erkennen. Het is een tijd wanneer je gaat even diep om te verstand van wie je bent. Okay? Dus dit is een zeer positief jaar voor jullie. En hier zie je dat je, whatever de situatie is, je gaat inwards en je gaat connecten met je innerlijke kant en je gaat even realiseren hoe kan je veel meer financieel en hoe kan je je financiële situatie in balance brengen. Dus het is een positieve year, omdat de energy vibration van de hermit brengt je positieve financiële situatie en de energie van de ster. Dus je wenst en droomt van wat je wil in je leven, wat je wil bereiken in je leven. Dit wordt zeer positief. Je gaat even zien een positive endeavor, positieve situatie komt in je leven. Alle je wensen en dromen wat je heeft. En het is goed voor jou, voor jezelf. Je krijgt het bereiken uit in dit jaar aan jullie. En dit is zeer positief. Het is niet altijd dat je krijgt de energie van de hermit met je balancering van je financiële situatie en de ster. De energie van deze ster is dat als de mensen, als je bent van plan je zaak op te zetten voor jezelf of samenwerken met andere mensen of dat soort van dingen of een nieuwe baan, je droombaan om te krijgen, dit jaar krijg je het. Oké, dit jaar krijg je het en het is zeer positief. Dus gefaciliteerd aan jullie allemaal. Het is een positief jaar voor jullie en het is een goed jaar. En wat zie ik ook in dit jaar, en sorry, ik moet een beetje sip van mijn keel. Wat zie ik is dat positieve situatie komt in jullie leven. Als je bent een Leo, de eind van de Leo Sterrenbeeld is zeer positief. Het is gewoon een positief jaar dat bereiken. En dit jaar, 2017, jaar daarna, denk je hierover op wat gebeurt in dit jaar, omdat het wordt zeer positief. Oké? Als ik ga even verder en bezoeken, de energie dat ik werk met is de chakra. En we hebben
de concessie. En dit betekent dat je zit om te denken, heb ik mijn droom bereiken? Wat zit ik om te doen? En dit is voor de Leo. Dit is voor de mensen die is op 31 tot 22 is geboren, Augustus. Oké, dit is voor de Leo's. En wat gebeurt is dat je zit om te denken, heb ik mijn dromen bereiken? Ga ik mijn dromen bereiken? En dat soort van dingen. Ja, je gaat het best wel bereiken in dit jaar. Als je blijft constant met de situatie dat je wil in je leven. Je moet blijven constant met de situatie wat je wil in je leven. En je kan zitten contempleren en daarna te denken, heb ik goed gedaan, is het goed, wat moet ik doen, bla bla bla. Ja, vandaar maak je een plan om wat is de volgende stap ga je doen. Als we bekijken die energie ook voor de maagmensen, je krijgt ook de B-chakra, de root chakra. Vraag op de engel, Archangel Gabriel, touch, open en activate. En it is a year of acceptance. Oké, en wat is acceptance? Is accept jezelf wie je bent. Oké, voor alle je flaws, accept jezelf voor wie je bent, omdat niemand is perfect. Perfection is niemand. Oké, perfection is just something, is iets dat je strijft voor, maar niet iedereen het krijgt. Dus accepteer wie je bent als een persoon en realiseer dat je doet je best altijd. Oké? Als ik ga even verder voor de Leo's, heb je liefde. Dus heel veel van jullie Leo's hebben iets mee te maken met liefde. Heel veel liefde komt naar jullie naartoe. Omdat je ziet dat op 22 augustus, voor de mensen die is op 22 augustus, dat is een jaar dat je gaat connecten met heel veel mensen, goede vrienden, positieve mensen in je leven. Sommige van jullie zullen een hond kan kopen of een dier kan kopen om even te leren om liefde aan de dier te geven, maar ook liefde aan jezelf. Dus het is zeer positief, oké? En voor de maagmensen, ik heb gekregen, wacht even, en dan heb ik gekregen, vraag om helpful mensen. Vraag om hulp van mensen, oké? Dus whatever de situatie is in this year voor jullie maagmensen, voor de mensen die is op 22 augustus is geboren, tot en met 27, vraag voor hulp. Wacht voor je wat doen en vraag mensen voor hulp. En die zal je best wel helpen, oké? Dus ik moet wel zeggen, bedankt voor de terugkomst. Steun deze kanalen bij thumbs up en luister naar je Sun, Moon en Rising sign. Het is ook zeer goed. Ga eens even luisteren naar de maandelijke lezing van Augustus, omdat dat is ook goed om meer informatie om te krijgen. En ik moet best wel zeggen dat ik stuur jullie heel veel liefde en ik spreek jullie best wel volgende week. Namaste.